Het om te praten, denk ik, want anders... We waren al bezig het interview aan het voorbereiden, want dat doen we straks. We gaan een babbeltje doen met Philippe Ledijnen. En die gaat straks zeggen wat hij te maken heeft met Echtegem en met Carina Radio. Welkom, Philippe. Dank u wel. We gaan er ook straks Hannes bij nemen, want dan hebben we zo'n triootje. Ja, jij bent radiomaker, klopt, hè? Ik ben radiomaker, inderdaad. Ja. Ik werk voor Radio 2. Uh-huh. Ik presenteer de middag elke weekdag van maandag tot vrijdag vanuit Kortrijk. Vanuit Kortrijk. Jij bent een Echtegemenaar. Want dat is de reden dat we je gevraagd hebben, natuurlijk. Ik ben geboren in Oostende, officieel, maar ik ben opgegroeid in Echtegem. Mijn hele jeugd heb ik hier meegemaakt. Ik ben hier naar school geweest, ik ben hier naar de tandarts geweest, hier een paar meter vandaan. Ik heb mijn hele jeugd tot, denk ik, 21 jaar heb ik hier in Echtegem gewoond. Ja. Zegt Carina Radio jou nog iets vanuit die tijd? Ik weet, die naam zegt me wel iets, maar voor de rest, ik weet niet of ik daar veel naar geluisterd heb vroeger. Hannes. Hannes. Ik weet, mijn ouders luisterden veel naar Radio Melinda, die toen in Leffingen zaten. Ja, en vandaar ben ik eigenlijk ook begonnen bij Radio Melinda. Ging ik toen met mijn fiets, met mijn platen op de fiets naar Leffingen. Ja, naar de Steenovenstraat, in een caravan zaten wij toen. En daar ben ik als 13-jarige begonnen bij de radio. Okay. Dus je wist eigenlijk al heel snel dat dat jouw droom was, dat dit het was Absoluut. Wat je wou doen? Ja, als kind stond ik al op de zolder met bananendozen stonden op onze zolder toen. En ik had zo 3 bananendozen aan de ene kant en 3 aan de andere kant gezet, een plank erop. En dan een oude platenspeler en met de platen van mijn moeder en van mijn vader maakte ik radiootje op onze zolder. Ja. Maar dan alleen voor mezelf natuurlijk. Uh-huh. Nu is het voor een paar duizend mensen. Ja. Ja, dat is natuurlijk wel wat. Hè? En hoe is het dan, wanneer is die versnelling gekomen om te zeggen, nu ga ik er professioneel voor gaan? Dat is heel toevallig gekomen. Ik heb communicatie gestudeerd in Kortrijk en wij moesten daar een opdracht doen. We moesten een radioprogramma maken en we moesten iemand in de studio halen. En ik had iemand gekozen van Radio 2. En die zei van, ik kom niet naar Kortrijk voor dat programma, jij moet naar Brussel komen. En ik dacht van, oké, ik ga een radioprogramma maken voor school, met een technieker van de VRT, hoe mooi kan het zijn? Ja. Dus ik heb dat daar gedaan en die, na dat programma zei ze van, ik zie dat je de radio kriebels hebt, net als ik, toen in de tijd, wil je niet voor mij komen werken? En van het een is het ander gekomen. En die keuze nooit beklaagd? Absoluut niet. Nee. Dat is een passie natuurlijk. Dat is van jongs af aan ben ik met radio bezig, met presenteren, met muziek. En ik doe het nog altijd even graag als vroeger. Je hebt een aantal programma's gedaan die dan toch wel louter in de amusementsfeer lagen ook. Toch? Ja, Radio 2 is een amusementszender natuurlijk. Dat is ook een beetje nieuws natuurlijk, regionaal nieuws. Ja. Maar ik heb heel veel verschillende programma's gepresenteerd. Ik heb 24 jaar vanuit Brussel gewerkt. Dus ik heb daar vooral Weekendwekker gepresenteerd. Dat was een programma zaterdag en zondagochtend. Heel vroeg opstaan altijd. Heb ik denk ik 16 jaar gedaan. Maar daartussen heb ik ook Hitwinkel gepresenteerd, Koffers & Co. Noem het op. Ik heb nachten gedaan, nachtradio gepresenteerd. Okay. En nu sinds 4 jaar heb ik nu 2 jaar in Gent de middag gedaan, de regionale ontkoppeling. En sinds januari zit ik nu in Kortrijk voor het West-Vlaamse luik van de radio. Ja, wat heeft jou het meest geplezierd om te doen in die... Waar kijk je met trots op terug? Of op je ganse carrière kan ook natuurlijk, ja. Ja, ik hou van variatie en ik vond het altijd leuk, dus ik heb altijd Weekendwekker heel graag gedaan. Dat is zo mensen 's ochtends vroeg wakker maken, vind ik heel fijn om te doen. En ik krijg daar ook heel veel reactie op en vooral ook, als ik 's ochtends Weekendwekker presenteerde, dan had ik een marktaandeel van boven de 50%. Dat betekende dat op dat moment 1 op de 2 luisteraars in Vlaanderen naar mij luisterde. En dat was een fantastisch gevoel natuurlijk.
Maar ik heb dat heel graag gedaan, maar op den duur zat de sleur er wel een beetje in. En dan is het altijd fijn om een ander programma eens te presenteren. En Koffers & Co. heb ik ook heel graag gedaan, omdat ik reis heel graag. En als je reizen kan combineren met radio maken... Ik heb ook heel veel reportages gemaakt in het buitenland. Van Barcelona tot Ierland, tot in Bangkok bijvoorbeeld. En dat is natuurlijk fantastisch. Als je zo radio kan combineren eigenlijk met reizen, dat is fantastisch, hè? Oké, ik ga een streep muziek draaien en dan komen we terug. Deel 2 van onze babbel met Filip. Radio maken, dat betekent natuurlijk liefde voor muziek. Toch? Ja, alhoewel dat in de jaren wat geminderd is bij mij. In de beginjaren was ik zot van muziek. En van muziek uit de jaren 80 bijvoorbeeld, vind ik fantastisch. Dat is mijn jeugd natuurlijk ook, hè. Jaren 90 was ik nog redelijk goed mee. Maar op den duur, hoe ouder je wordt, ik merk dat je minder en minder die nieuwe muziek volgt. En als ik nu zo een playlist voor me krijg en ik zie soms namen staan, dan moet ik ook al eens iets opzoeken. En vroeger was dat moeilijker natuurlijk, want vroeger moest je in boeken gaan beginnen snuisteren, maar nu met het internet, hè, je tikt de naam in en je vindt alles, hè, gewoon. Ja, dus dat is wel makkelijker. Maar ik ben iets minder met die muziek bezig, moet ik zeggen. En wat is je persoonlijke voorkeur? Waar situeert je zich? Ik bedoel, de jaren 80, maar ook dat is nog redelijk breed. Festivals en zo, vinden we jou daar nog terug? Nee. Ik ben nooit iemand geweest van festivals of van dancings en discotheken. Dat zijn mij eigenlijk niet zo heel veel. Ik was vooral met radiomaken bezig en zo de intimiteit van het radiomaken, alleen in een studio zitten, iets kunnen vertellen tegen de luisteraars en weten dat ze aan de andere kant luisteren, maar dat ze niet zitten joelen en brullen ertussen. Zo die intimiteit van de radio vind ik wel belangrijk. Als je radio zit te maken en je denkt aan jouw luisteraar, wie aan de andere kant van de ether zit aan het radiotoestel, wie heb jij dan in gedachten? Wat voor mensen zijn dat? Eigenlijk stel ik me daar niet veel bij voor. Want als je begint na te denken over wie er allemaal zou kunnen luisteren, dan begin je zenuwachtig te worden. Ik praat gewoon tegen iemand. Ik beeld me daar eigenlijk niks bij in. Nee. Ja. Een radiostem, daar praat men ook over. Mensen zeggen soms, hij heeft een radiostem. Ja. Wat is dat eigenlijk, een radiostem? Ja, hoe moet je dat uitleggen? Ja, ik weet het niet, ik vraag het jou. Veel mensen zeggen tegen mij ook, van je hebt een radiostem. Ja. Maar wat is dat? Is dat wat meer een zwaardere stem? Ik weet het niet. Van zodra jij begint te spreken, dan hoor je dat. Dit is een getrainde, geoefende, maar waarschijnlijk heb je dit van nature meegekregen. Dat verbetert wel een beetje, maar... Ja, ik heb nog opnames van toen ik bij Radio Melinda zat, van de beginjaren. En die stem is wel een beetje geëvolueerd, moet ik zeggen. Maar voor de rest, je krijgt dat van nature mee. Ik heb ook niet speciaal logopedie moeten volgen daarvoor. Ik heb natuurlijk wel een stemattest moeten halen bij de VRT. En de eerste keer was ik daar ook gebuist. Goede West-Vlaming is dat ook logisch waarschijnlijk. Nee, het waren niet mijn G's en mijn H's, maar het waren mijn twee klanken die niet zo goed zaten. En toen heb ik één les gevolgd bij een logopedie en het volgende examen was ik er gewoon door. Maar tegenwoordig, als je naar de radio luistert, dan is dat allemaal niet zo meer belangrijk. Dan er zitten mensen met West-Vlaamse klanken, met Antwerpse klanken. Vooral dat, ja. Ja, vooral dat. En dat steekt allemaal niet zo nauw meer tegenwoordig bij de radio. Vind je dat jammer? Ik vind dat eigenlijk wel jammer, ja. Ik vind het, zeker voor de VRT, vind ik het een opdracht om mensen een goede taal mee te geven. En niet zomaar een dialect. Ik vind dat voor de openbare omroep wel belangrijk. Ja, de wijlen Jan Wouters op sport. Het moet natuurlijk niet zo afgelikt zijn, zoals wij zeggen. Maar het moet toch standaard Nederlands zijn dat je probeert te praten op de radio. En soms heb ik ook nog wel eens een G en een H dat ik door mekaar sla. En vorige week had ik nog net voor het nieuws dat ik iets zei dat er niet op trok eigenlijk. Maar... soms, ja, de meeste mensen letten daar niet op. Wij radiomakers letten daar natuurlijk wel op, hè. Denk je dat er eigenlijk mensen zijn die aan de andere kant van de radio zitten, die eigenlijk goed luisteren naar wat je zegt? Ja, dat wel. We hebben nu natuurlijk
zoiets als internet en de Radio 2-app, waar mensen van het moment dat je iets verkeerd zegt op de radio, ze hebben het gehoord en ze geven het mee in de app en dan zien we dat verschijnen op een scherm. En de mensen zijn veel mondiger geworden op die manier, want vroeger moesten ze een gele briefkaart sturen in de beginjaren dat ik voor de VRT werkte. En dan hoor je daar, ja, of een mail. Mail bestond toen ook eigenlijk al. Maar daar kruipt wel wat meer werk in een mail sturen. Maar nu die app, ja, van het moment de zon begint te schijnen of het regent of weet ik veel wat. En ze zetten het op die app en dan weet ik waar de zon schijnt of waar het regent in West-Vlaanderen. Oké, okay. Ik ga nog een beetje muziek draaien. Komen we nog één keer terug voor een afsluitend blokje. We gaan nog eenmaal over naar de studio hiernaast om het wat mooier uit te drukken. Een meter verder voor ons blokje met Philippe. Je zit hier nu in die tramstatie. Normaal gezien zit je waarschijnlijk, niet waarschijnlijk, ben je 100% in een veel professionelere omgeving. Ja? Ja, alhoewel het heel veel veranderd is ook bij ons. Nu, dit herken ik natuurlijk van bij Radio Melinda in de tijd, in de caravan in Leffingen. Toen hadden wij ook twee platendraaiers staan en cd-spelers en een heel blok eigenlijk cassettedeks waar alle reclames op stonden. En dan moesten we de ene reclame naar de andere spelen. maar natuurlijk, als je dan bij de VRT in Brussel terechtkomt, dan dat is heel erg aanpassen, want die studio is opgedeeld in twee. Dus dan had je een deel waar de technieker zat, twee techniekers in de tijd nog, met van die grote banden waar bijdragers op stonden. Cassettedecks hadden ze toen niet, platendraaiers hadden we ook, cd-spelers uiteraard ook. Hè. En aan de andere kant, tussen twee grote dikke glazen, zat ik dan alleen in een grote studio en dan moest je ineens teken doen als je de micro wou open laten zetten of de plaat laten starten of de plaat laten voorbeluisteren. Dan moest je allemaal afspreken met die technieker en dat was heel erg aanpassen voor mij. Nu, ondertussen zijn we ook al geëvolueerd dat we weer alles zelf doen. Mm-hmm. En dat die studio's ook veel minder professioneel afgewerkt zijn dan vroeger. Als je nu in Brussel nog altijd komt in die studio, dan hoor je, als je door zo'n slangengang gaat en je komt in die andere studio, dat is een hele stille ruimte. Je hoort daar niks. Bij ons in Kortrijk zit ik in een glazen bokaal. Dus aan de ene kant is het straat, dus de mensen kunnen mij zien presenteren. De andere kant is de redactie, de andere kant is de vergaderruimte. En dat verschil hoor je enorm, omdat je daar tussen glas zit eigenlijk. Maar het steekt allemaal niet zo heel erg nauw meer. Zolang je maar op de radio komt, dat er maar goede muziek is en dat er maar gebabbeld wordt, is het al goed. De standaard is wat lager geworden, precies. Ja, wat wij hier doen, dat is ook heel lokale radio. Het is echt rond de kerktoren, letterlijk. Ja. Wat vind jij? Vind je dat leuk, zo'n initiatief? Ik vind dat fantastisch, dat nog kan, dat zoiets nog kan bestaan. Het is jammer natuurlijk dat het maar voor even is, maar dat is waarschijnlijk ook commercieel niet meer te trekken, zoiets, hè, zo'n project. De vraag ook is of mensen die nu meewerken voor 10 dagen bereid zouden zijn om dat dagelijks terug op te nemen. Want dat is het natuurlijk, ja, dagelijks er zijn. Dat is een hele opdracht natuurlijk. Hè. Dat is financieel een hele opdracht, maar ook natuurlijk, je hebt inzet nodig van heel veel verschillende mensen die dat zo'n project willen trekken en dragen. Hè. Nu kijken wij daar als DJ's naar uit. Het is maar om de 2 jaar, dus de laatste maanden zeg je, ja, binnenkort zitten we daar terug in die tram, op die tramstatie. En er is hier altijd veel volk en gezelligheid. Natuurlijk, als je dat dagelijks gaat beginnen doen, ja, dan komt die sleur er terug. Ja, dat is een job, hè, voor mij. Ik word daarvoor betaald. Ja, hè? Ik moet dat doen. En soms... Ik hoop het toch. Ik word daarvoor betaald. En ja, soms heb ik ook eens geen zin. Of een off day, zoals je zegt. Ja. Hè. Maar ja, het is je job. Dus je moet ervoor gaan. Hè. Je moet altijd weer... En als je eens wat pijn hebt hier of daar, of je voelt je niet zo goed, maar die micro gaat open en je moet vrolijk zijn en de mensen entertainen. En eigenlijk mag je op de radio niet horen dat je hoofdpijn hebt. Ja. En dat is ook een beetje acteren eigenlijk. Ja. Als ik jou nu een zak geld geef, mm-hmm, en ik zeg je mag het programma maken van je dromen en je moet met niks rekening houden, wat doe je dan?
dan ga ik naar het buitenland en ga ik ergens op locatie een programma gaan maken. Ik zei het daar straks, ik heb één keer Koffers & Co mogen presenteren. Dat heeft maar een dik half jaar geduurd dat ik dat mocht doen. En dat was fijn, dat was altijd vanuit de studio babbelen met mensen over op reis gaan. Maar één keer, toen bestond de Radio 2-reis nog, toen gingen we één keer per jaar met luisteraars op reis en dat was fantastisch. En toen mocht ik op Kos, het Griekse eiland, op het terras van een hotel daar met zicht op zee radio maken. Met een aantal luisteraars rond mij, met een aantal bekende Vlamingen. Mama's Jasje was toen in de tijd mee en nog een aantal anderen. En dat was uiteraard fantastisch. Hè? Live radio maken met zicht op zee, in het buitenland, met een oezo en met live muziek door Mama's Jasje. Ik weet niet meer wie nog, Sandrine geloof ik was toen ook al mee. Dat is een droom, hè, natuurlijk. Dus als we die droom zouden kunnen waarmaken... Als je die zak geld voor mij hebt, dan ben ik weg. Ja, dan straks eens kijken als we hier ergens nog een zak geld kunnen vinden. Oké. Okay. Ik bedank jou. Ik bedank ook Hannes voor zijn steun met het interview. En we gaan eruit met een plaat die jij gaat aankondigen. Dat was Berre dat ik moest aankondigen. Ja, ja, ja. Die fantastische jonge man die tegenwoordig, waar we nog veel van gaan horen, die sinds vorig jaar zijn debuut heeft gemaakt met The Thrill of It All.